Goedemiddag en welkom bij Joet. Ek Friezen zullen de broekriem nog meer aanhelje matten. De nieuwste cijfers van het Centraal Planbureau laten Joet zien dat we in een recessie zitten. De Friese ondernemers zullen creatief tinken matten om de holle boppen wetten te houden. Hoe kunnen we maar uitlijnen van personeel omgaan? Die een had misschien wat te vol en de andere had wat te minder. En misschien in een sector. Maar daardoor kun je weer innovaties tot stand brengen. Omdat mensen echt maar een oorenscope ik even in een orentak van sport dwaande binnen. Maar bij het GKB krijgen ze minder aanmeldingen van mensen die het helpt nedergaan. We worden crisisproof. Wij zien dat sinds de recessie begonnen is in september 2008... dat mensen beter met hun financiën omgaan, meer sparen en daarmee dus ook minder snel in de problemen raken. De race van Ljouwert om culturele haatstad 2018 te winnen is begonnen. Op de Europadag juist in Amsterdam binnen Nederlandse steden officieel oproepen haar kandidaat te stellen. Burgemeester Fert Kronen wie erbij als enigste burgemeester. Een van de sprekers op de Europadag in Amsterdam is Neil Peterson. Een man met ondervinding. Hij wie erbij doet Liverpool in 2008 culturele haatstad waard. Well, I think the secret weapon that the team put together, led by Sir Bob Scott, he was brilliant at really getting the city to really get behind the bid. The sense that the city really wanted it, that we were enthusiastic, everyone from the local volunteers to the taxi drivers to the businesses. He managed to create that sense of momentum, which I think is really important in any bid. Voor 1 november 2012 moet de kandidaatsteden haar bidboek inleveren. Epke Zonderland is juster in Den Haag sportman van het jaar 2011. Het is de tweede keer dat de turner de titel krijgt. Joet wordt er op het Jereveenweg gewoon traind. Juste jong wie het feestelijker op het sportgala. Het wie een grote verrassing voor Epke en wie al verbaasd dat er nomineren wie. Ja, de oren genomineerden wie Bob de Jong, het tweevoudige wereldkampioen, en Bas van Weijden, die wie twaalf op het wereldkampioenschap en op het EK. Dus ja, qua prestaties is hij eigenlijk beter dan mij dit hier. Hij helde dit jaar de Europese titel op rek bij de kampioenschappen in Berlijn en zilver op de Bregen. En daarmee is hij de eerste Nederlandse turner die het meerdere medailles helle had op een EK. Omroep Friesland Televisie moet net opgaan in de NOS. Dat zei Tweede Kamerlid Martijn van Dam van de PvdA. De partij maakt het hem zwargen over de positie van de omroep. Minister Van Bijsterveld wil dat de regionale omroepen uitsturen op Nederland 3. De omroep zou terug de programma's net meer op de eigen stuurder brengen maaien. De omroep en de provincie willen een aparte behandeling van het Riek vanwege het uitsturen in de Friese taal. De PvdA stiept dit idee. Hier hebben bij de basisscholen de Polen in Massum wie het onverwacht sticht. De scholen hier te krijgen maar wetteroerlijst in de meterkost. Daardoor wie de stoppen eruit slaan en weer geen lucht en verwarming. De problemen komen omdat Kwadlien leert van het dakstellen is. Een pad van de Natura 2000 gebieden op de Noordzee binnen van Joet al verbeengebied van fiscus die te boeien raadje. Dat is Joet bepaald in het zogehemde Viebeg-akkoord. Dat tekenen is door het ministerie, natuurorganisaties en fiscus. Die lijsten teken je om ze eens geen oren karha. De staatssecretaris zei van we doen 25% dicht. De overige gebieden mogen niet drukker bevist worden. Oh ja, en als je afspraken maakt stuur ik de NMA op je af. Nou, hoe moet je dit dan oplossen, visserman zijnde? In 2013 moet er een akkoord sletten worden voor de Waadzee. De verwachting is dat daar dan gebieden aansletten worden. Een grote gemeente in de Noordwesthoeken is weer een stap dichterbij komen. Het beeld, Ljouwerterdiel en Menamerdiel willen daarover praten, maar er treien oren gemeenten in het gebied. Er is lang koerst op een nieuwe Middelzee-gemeente, maar Verwedderdiel wil daar net langer een mooi werkje. Het beeld, Menamerdiel en Ljouwerterdiel binnen derm op zoek naar oren partners in de Noordwesthoeken. Ik denk inderdaad dat dat een oplossing zou kunnen zijn om met elkaar gezamenlijk in het gebied te streven naar het behoud van voorzieningen daar waar mogelijk. Te kijken naar het effect voor de woningbouw, te kijken naar het onderwijs, hoe dat gesitueerd is. Kortom, er zijn vele vragen die zich niet beperken tot de gemeentegrens. De gemeenten die het benaderen worden binnen Haas, Littenterdiel en Frensjeterdiel. De lijsten had al zijn iepen te staan voor geerwerking. En dan ben we daar aan de waarsverwachting. Joen eerst nog droeg. Letter joen en vannacht stwarmbuien, maar kans op tonger en hagel. En er stiert een krachtig onthudde zuidwestenwind. Het is 4 of 5 graden.
En morgen buien met kans op hagel, tonger en wienstjetten. Maar tussen de buien toch kunnen zinnen erbij komen. De wien is nog heel tijd krachtig onthut en het is morgen maximaal 7 graden. Dit weer in het kwart om 6 uur, dan is het weer. Graag om dadelijks, of was een mooi dag verder.